Father which is in heaven, we thank you, Father, for this moment that we can go through this study. Onze Vader in de hemel, wij danken u voor dit moment dat we door deze studie kunnen gaan. Guide us through your Holy Spirit Leid ons met uw Heilige Geest, so we can understand what you want to speak with us. dat we mogen begrijpen wat u ons te zeggen heeft. Guide us in all truth. En leid ons in alle waarheid. We ask this in Jesus' name. We bidden dat in Jezus' naam. Amen. Amen. Okay. What I want to say in the first place when I was here in the topic, Toen ik het onderwerp hoorde, I didn't remember the lesson 6 because I didn't have a chance to study it. heb ik niet meer gedacht aan les 6 in het Sabbatschoolboekje. Ik had het niet bestudeerd. Yes, so I too much things. Te veel dingen aan mijn hoofd. Yeah, so but when I hear the lesson, Maar toen ik de les hoorde, it is also the same. The sermon is also about that. zag ik dat de preek en de Sabbatschool in harmonie waren. Yeah, so we will start in the same way as the Sabbath school what I hear, Dus we beginnen op dezelfde manier. and then it will go in another direction. En dan zullen we verder gaan nog in een andere richting. Okay, so what is the topic for today? Dus wat is het onderwerp vandaag? If Noah and Enoch, John and Jesus were to preach, what should they teach? Als Noach, Today. Henoch, Johannes en Jezus hier waren, wat zouden zij dan prediken vandaag? Yes, because they were preachers of righteousness. Want ze waren allemaal predikers van gerechtigheid. Okay, so this topic has a second part also. Ook dit stukje heeft een tweede deel. And the second part is this one. En dat is deze. Okay, so stay tuned for that in the future. Dus laten we dat voor de toekomst houden. Yeah, so this one we will talk about today. Dus vandaag hebben we het over dit eerste deel. Okay, so now our scripture reading is Luke 5. We beginnen in Lucas 5. So yeah, let's read it, 33 to 39. Lucas 5, vers 33 tot 39. Yes, let's go to Luke. Okay, Luke 5. You can read it in Dutch. En zij zeiden tegen hem, waarom vasten de discipelen van Johannes dikwijls en doen zij gebeden? En evenzo ook de discipelen van de Farizeeën, maar die van u eten en drinken. Maar hij zei tegen hen, kunt u de bruiloftsgasten laten vasten, terwijl de bruidegom bij hen is? De dagen zullen echter komen wanneer de bruidegom van hen weggenomen zal zijn. Dan, in die dagen, zullen zij vasten. Hij sprak ook tot hen een gelijkenis. Niemand zet een lap van een nieuw bovenkleed op een oud bovenkleed. Anders zal de nieuwe lap het oude bovenkleed doen scheuren. En de lap van het nieuwe zal niet passen bij het oude. En niemand doet nieuwe wijn in oude leren zakken. Anders zal de nieuwe wijn de zakken doen barsten en de wijn zelf zal eruit stromen en de zakken zullen verloren gaan. Maar nieuwe wijn moet men in nieuwe zakken doen en beide blijven ze behouden. En niemand die oude wijn drinkt, wil meteen nieuwe, want hij zegt, de oude is beter. Yes. Okay. So we see two things coming in this scripture reading. We zien twee dingen voorbij komen in deze schriftlezing. The dress, the new dress, Dus het kleed, het nieuwe and kleed, also the new wine. en ook de nieuwe wijn. Okay, so what is the message Wat is de boodschap or wine? van de wijn? Or wine, yes. Message or wine, yes, from Jesus. Van Jezus. Okay, so when we go through this message, we will see it Als we door deze boodschap heen gaan, zullen we zien. because we will see also that Babylon also has a wine. Want we zullen zien dat Babylon ook een wijn heeft. And we must notice or we must know the difference En we moeten het verschil kennen. and understand it clearly En het duidelijk begrijpen. because otherwise we will drink it without notice it. Anders kunnen we drinken zonder dat we het in de gaten hebben. Yes, and then we will get drunk of it. En dan word je er dronken van. Yes. So, there is a call be made
Er wordt een oproep gedaan. Yes, and this call in Revelation 18:4. In Openbaring 18, vers 4 en 5. Let's just go there. Laten we daarheen gaan. 4 and 5, yes. Okay, can you read it? En ik hoorde een andere stem uit de hemel zeggen: Ga uit haar weg, mijn volk, opdat u geen deel hebt aan haar zonden en opdat u niet van haar plagen zult ontvangen. Want haar zonden hebben zich opgestapeld tot aan de hemel en God herinnerde zich haar ongerechtigheden. Okay, so it's a calling out, right? Dus je wordt eruit geroepen, Of Babylon. uit Babylon. Okay, so we have just here the lesson. There is a spiritual Babylon, Je hebt een geestelijk Babylon, okay, which we all know is the Roman Catholic Church. de Rooms-Katholieke Kerk, zoals we weten. But also we know she has daughters. Maar ze heeft ook dochters. Okay, so there is a calling out of that particular system. We worden uit het systeem geroepen Yes, to not participate in their sins om geen deel te hebben aan hun zonde and to receive of his plague, of her plagues. en niet te ontvangen van de plagen. Okay, so we all know the scripture. We kennen dit schriftgedeelte, That's why we are here. daarom zijn we We hier. have understand that we must leave Babylon and We come hebben to begrepen dat we uit Babylon moeten gaan to God's remnant church. en dat we naar Gods overblijvende gemeente moeten gaan. Otherwise, we were there. We will be there tomorrow, you know, Sunday morning. Anders zouden we zondagmorgen daar in die kerken zitten. Okay, so in the secondary sense, Dus in de tweede zin, it is more deeper than that. het is dieper dan dat. Because most of us have get out physically, Want de meesten van ons zijn misschien lichamelijk wel uitgestapt. and physically we are here, En lichamelijk mogen we ook hier zijn. but spiritually we didn't get out. Maar geestelijk zijn we Completely. misschien niet helemaal uitgestapt. Yes, or mentally. Ja, mentaal. Yes. So the call that Jesus is doing De oproep die Jezus doet to get out om eruit te gaan, is a complete call. is een complete oproep. Yes, because most of us get comfortable Want de meeste van ons zijn comfortabel when we just get out physically. wanneer we alleen lichamelijk eruit zijn gegaan. Okay, so we will talk about that today. Dus daar zullen we vandaag over hebben. Yes. So when we see, for example, Revelation 1:1, Als we Openbaring 1 vers 1 zien, and we see that the revelation that we are reading, John 18:4, or the whole book of Revelation, en we lezen het boek Openbaring, yes, the whole book, we see that it is the revelation of Jesus Christ. het hele boek is een openbaring van Jezus Christus. So it's nothing to be afraid of. Dus er is niets waar we bang voor hoeven te zijn. Because our Savior, Jesus Christ, Want onze heiland, Jezus Christus, He is trying to communicate something to us. hij wil ons iets duidelijk maken. He is unfolding the future En hij ontvouwt de toekomst. and give us knowledge of what is going to happen En geeft ons kennis van de dingen die moeten gebeuren. and what is happening right now. En wat nu gebeurt. Okay, so come back to Babylon the Great. Dus terugkomend naar het grote Babylon. We will not read all of it We because zullen of niet time, alles lezen. but when you read it, Maar als je dit leest, it speaks about a woman, right? Sitting on a beast. dan gaat het over die vrouw op dat beest. Okay, so let's just get some point out of it. We halen er een paar punten uit. So Jesus showed John a Jezus, great prostitute. Jezus liet Johannes een grote hoer zien. Yes, and he showed him also that he is sitting upon many waters. En dat zij zat aan vele wateren. You know, in Revelation 17:15, that explain what the waters is. En we hebben het erover gehad dat die wateren, dat naties zijn. Yes, many people, nations, you know. And the third part is,
And also John saw in vision, Johannes zag ook in visioen that the woman sitting on that beast dat die vrouw die op dat beest zit, was full of names of blasphemy. dat die vol Gods lasterlijke namen was. Okay, and also the woman was dressed in purple, you know, in scarlet colors. Ze was ook met paars en in scharlaken kleuren gekleed. Yes, but let's focus on just one part of it. Maar laten we even kijken naar één aspect hiervan. He has a golden cup. Ze had een gouden beker. Okay, and what else was on her forehead? En wat had ze op haar voorhoofd? Mystery the Great or Mystery Babylon the Great. Een naam, mysterie, het geheimenis Babylon. Yeah, mother of harlots and the Moeder van- abominations of the earth. Moeder van de hoeren en van de gruwelen der aarde. And she was drunken also with the blood of the saints. Ze was dronken van het bloed van de heiligen. And it finished by saying, I wondered with great admiration. En Johannes beëindigt hier en die zegt, ik verwonderde mij ten zeerste. Now, why is John wondering with admiration when he saw this woman? Waarom is Johannes zo verbaasd als hij deze vrouw ziet? Because when you read Daniel 2 and 7 and the first three beasts, Als je Daniel 2 en 7 leest, ook van die eerste 3 beesten, he didn't say something like this. toen zei hij nog niet zoiets. So this one has a special character with it. Deze is van een heel bijzonder karakter. She is a little bit different than the other three. Dit beest is anders dan die andere 3. Because she is like transforming, you know, like a chameleon. Het is een beetje een chameleon die zich verandert Yes. van kleur. And, ja. and above that, she has also daughters, right? En bovendien heeft ze ook nog dochters. So she is not alone. Ze is ook niet alleen. For example, in Revelation 18, In Openbaring 18, she says also she sits as a queen, ze zit als koningin. and she is not a widow. En ze zegt, ik ben geen weduwe. So she is not alone. Ze Right. is niet alleen. Okay, so now let's zoom in on that cup, Dus laten we eens inzoomen op die beker. because we want to know what is in that cup, Wat zit er nou in die beker? right? That cup is very important. Want die beker is heel belangrijk. A golden cup full of abominations and filled with her fornication. Ja, het is een gouden beker met gruwelen daarin. En van haar hoererij. Yes. And because of what is inside that golden cup, En vanwege hetgeen in die gouden beker is, the habitations of the earth has been made drunk of En- her wine of her fornication. de inwoners van de aarde zijn ook dronken geworden van deze wijn. Okay, so what could the wine represent? Wat stelt die wijn dan voor? That the people or the inhabitants of the earth Dat de inwoners van de aarde can be drunk of it. daar dronken van kunnen worden. Now remember Revelation, when we speak about Revelation, Als we het hebben over openbaring, you know it speaks in a symbolic language, right? want het spreekt in symbolische taal. So the language in Revelation, you must decode it. Dus de taal in de openbaring moet je decoderen. Yes, you cannot take it like literally a beast, a teeth, a dragon. Je kunt een draak en een tand en dit en dat kun je niet allemaal letterlijk verstaan. Okay, so if that wine is symbolic, Dus als die wijn symbolisch is, then what could it mean? wat betekent dat dan? Right? So when we see, for example, Mark 2:22, Als we kijken in Marcus 2 vers 22, because we want to know more about that wine. want we willen meer over die wijn weten, Okay, because that wine make the whole earth drunk. want deze wijn maakt de hele wereld dronken. So it could be that So- I also are drunk. Het zou kunnen zijn dat ik ook dronken ben. Of I still have the effect
of the drunkenness. Of dat wij nog de effecten van dit dronken So het hebben. that's why we must zoom in that cup. Daarom moeten we kijken. Okay. Zal ik lezen? Yes. Ook doet niemand nieuwe wijn in oude leren zakken. Anders doet de nieuwe wijn de zakken barsten en stroomt de wijn eruit en gaan de zakken verloren. Maar nieuwe wijn moet men in nieuwe zakken doen. Okay. So the new wine in new bottles. Dus de nieuwe wijn in nieuwe zakken. Okay. So is that cup new or is Is- it old cup? Is die kop nou nieuw of oud? Okay. So now I want to skip this one and go to Proverbs. Okay. Yes. So what is wine? What happens when someone takes the wine? Wat gebeurt er met iemand als hij wijn neemt? Especially the wine that Babylon serves. Vooral de wijn die Babylon serveert. Okay, we can see it also. It says wine is a. Spreuken 20 vers 1, wijn is een spotter. Sterke drank een orenstoker. Niemand die daardoor gaat zwalken is wijs. Okay, so when we take of that wine in that cup, Dus als we van die wijn nemen, are we wise? ben je dan wijs? Okay, Nee. okay, we are not wise, then we are deceived, right? Dan word je dus misleid. Okay, so what is in that wine that can deceive us or Wat to zit make er? us not wise? Wat zit er dan in die wijn wat ons onwijs maakt? Which type of wine is it? The normal grape juice? Is dat gewone druivensap wat ons dronken maakt? Yeah, that we took part of last week. En die we vorige week hebben genomen The supper. in Is het that wine that avondmaal. you gave us, Is dat die wijn? I don't think so because I was pretty normal after taking that wine. I didn't feel anything. Ik heb niets gevoeld, ik ben er niet dronken van geworden. Dus het zal de goede soort zijn geweest. Yes, and I could make the sermon. Okay, so that wine, this wine, for example, of Babylon, Die wijn deceives us. van Babylon, die misleidt ons. Okay, so now Revelation 12, verse 9. Openbaring 12 vers 9. I just want to read just a part of it. It says, so Satan deceives the whole world. Er staat dat de duivel, de Satan, de hele wereld misleidt. Right, so with that wine, Dus met die wijn he can deceive the whole world. kan hij de hele wereld misleiden. So now, are we living in this world? Or another Wonen wij world? in deze wereld? So we don't live in space, right? So it Wij could wonen be, hier. Dus het kan that I've also am intoxicated with this wine. Dus het kan zijn dat wij ook een deel van die wijn hebben gekregen. Yes, that's why we must find out this morning. Daarom moeten we dat uitvinden. Okay, so the devil is the father of lies, De duivel wordt de vader van de leugens genoemd. right? He did it from the very beginning. Hij was een leugenaar van de beginnen. You remember that with his tail, he took a third part, En met zijn staart the nam hij stars. een derde deel van de sterren mee. right? And we know that the tail represents also lies. We weten dat de staart ook leugens Yes. betekent in de Bijbel. False prophecies, all of that. En valse profetieën. Yeah, you can read it in Isaiah 9:15. In Jesaja 9 vers 15 vind je dat. Right. So, okay, let's go and read something here. We lezen hier een stuk. I will read just a part of it. It says, when the youth attempt to break away from Satan's control, he will redouble his temptation. In other words, do you think that Satan will let someone go just, you just go, you want to accept Jesus, Do you think? Ja. Hier staat wanneer de jeugd weg probeert te breken van Satans beheersing, zijn controle, Ja, he will dan gaat redouble. hij zijn pogingen verdubbelen. Okay. Dus dat wil zeggen, je kunt niet zomaar de rijen van Satan verlaten Yes. zonder consequenties. Correct. Taking advantage of their ignorance and inexperience, he attempts to obscure the
distinction between right and wrong. Hij slaat een slaatje uit de onwetendheid en de onervarenheid van de jongeren. En zo probeert hij het verschil tussen goed en kwaad te verduisteren. Okay, so just focus on that part. So the wine of Babylon Dus de wijn van Babylon is to keep us in ignorance, is om ons in onwetendheid te houden. right? So that's why we need another wine. Daarom hebben we een andere wijn nodig, een nieuwe wijn, Yes, which will make us wise, right? die ons wijs maakt. Okay, so the great controversy between Christ and Satan De grote strijd tussen Christus en Satan has been carried forward for nearly 6,000 years die al bijna 6000 jaar aan de gang is and is soon to close. en binnenkort tot een afsluiting komt. Okay, so and the wicked one, so Satan redoubles his effort to defeat the work of Christ in man's behalf and fasten souls in his snares. Ja, en de boze die verdubbelt zijn pogingen om het werk van Christus voor de mens te verslaan en om zielen in zijn valstrikken te houden. Okay, and this is the sad part. En dit is het droevige deel. To hold the people in darkness, Hij wil de mensen in duisternis houden. in penitence, In een staat van onbekeerd till, zijn. till the Savior mediation is ended. En hij probeert dat zo te houden totdat het middelaarswerk van Christus ten einde is. Yes, that's why he's serving that type of wine. Daarom serveert hij deze soort wijn. So this wine is very dangerous. Het is hele gevaarlijke wijn. Okay, because with that wine, he can hold us in ignorance, Want daardoor In houdt hij darkness. ons in onwetendheid, in duisternis. so we cannot think, we cannot reason, Zodat we niet juist redeneren. or make distinction between right or wrong, or holy and unholy. Het verschil niet meer zien tussen wat goed en kwaad is. Tussen heilig en onheilig. Justice and unjustice. Rechtvaardigheid en onrechtvaardigheid. Yes, that's why we see, for example, Revelation 14, Daarom zien we Openbaring 14. that God shows us the three angels' message. Dat God ons de 3 engelen boodschap laat zien. Because it's only the gospel, the Want true al- gospel, Want alleen het ware evangelie that can get our reasoning back. kan ervoor zorgen dat ons redenatievermogen weer recht komt. That's why Weer it's- op het yes. juiste pad komt. That's why it's important what you listen to, Daarom is het zo belangrijk, waar luister je naar? because many times you see there are sermons just to have a sermon on the Sabbath. Want vaak zijn er gewoon preken om te preken. Yes, but not a sermon or a gospel that can give us victory over sin. Maar we hebben een evangelie nodig die ons de overwinning over de zonde geeft. Not just a entertainment gospel. Het is niet zomaar een evangelie om mensen bezig te houden. Yes, and just to have one on the Sabbath. Om maar iets te hebben op Sabbat. Yeah, so 2 Timothy 3:15. In 2 Timotheus 3 vers 15. Just read a part. It says, which are able to make us wise unto salvation. Ja, het gaat hier over de schriften en het zegt dat zij kunnen ons wijs maken tot redding. Yes, so the gospel make us wise, right? Het staat de heilige schriften die u wijs kunnen maken tot zaligheid. Yes, so when we read, for example, Mark 5:15. Als wij Marcus 5 vers 15 lezen, When this man, because the man that lived in the tomb and the grave, ja, die mensen die bij de graven woonden, yes, he was possessed. zij waren bezeten He didn't have control of his mind. en hadden geen controle meer over hun denken, over hun brein. Yes, and when he get in contact with Jesus, En toen hij in contact kwam met Jezus, remember they bind him, but they break the chains. want ze waren zelfs met ketenen gebonden, maar maakten die ketenen los. Yes,
But when he received deliverance from Jesus, Maar toen hij redding van Jezus had ervaren, the right gospel, het juiste evangelie, he received truth, he became free. toen werd hij vrij. And he said, the Bible says, and clothed, so he was clothed then. He had a dress, En er staat dat hij werd gekleed yes, and in his right mind. en goed bij zijn verstand. And they were afraid of that. Right? En de mensen die dat zagen, werden daar bang van. Okay, so we can see, for example, the scripture reading. It's crazy how they got afraid of them. He should be afraid before. Yes, Ze hadden eigenlijk bang moeten zijn zolang die mensen als woestelingen op hen afkwamen. Maar toen ze genezen waren, waren ze ook bang. yes, because what Jesus has done. Right? Over wat Jezus had gedaan. So we remember the scripture reading that you cannot, I don't know how to say it, but you cannot put old and new. Yeah, Je new. kunt een lapie. oude en een nieuwe lap niet op elkaar zetten. Correct, yes. So that's why we see when the man received Jesus, Toen deze mannen Jezus aanvaarden, he was close now. Yeah, waren ze gekleed. yes. And also his mind came back. En ze waren goed bij hun verstand. So he received also what type of wine? Welke soort wijn hadden deze mannen ontvangen? Because Babylon wine will not make you wise. Want de Babylonische wijn maakt je niet wijs. So he received the wine of Jesus. Hij heeft de wijn van Jezus aanvaard. And that is what the world needs and also the church needs En dat today. is wat de wereld en ook de kerk vandaag de dag nodig Because heeft. Romans 1:16 also says, In Romeinen 1 vers 16 lezen we yes, what the gospel can do to us. wat het evangelie met ons kan doen. With everyone that receives it. Met iedereen die het It says, aanvaardt. for I am not ashamed of the gospel of Christ. Want ik schaam mij niet voor het evangelie van Christus. Yes. Yes, for it is the power of God unto salvation to everyone, every soul. Want het is de kracht van God voor iedere ziel. Tot zaligheid voor ieder die gelooft. Yes. That's, yes. And the Jews first and also the Greeks. So that Yeah. is what the world needs. This gospel, this wine, this message. Eerst voor de Jood en ook voor de Griek. Dat is de boodschap die we nodig hebben. Okay, so we are dealing right now with two types of wine. Dus we hebben met twee typen wijn te maken. The world is drunken, that's why they do what they do. De wereld is dronken, daarom doen ze wat ze doen. That's why they believe what they believe. Daarom geloven ze wat ze geloven. But if we also partake of the same wine, how can we help them? Maar als wij ook diezelfde wijn gebruiken, hoe kunnen wij hun dan helpen? Right? So we cannot mix the wine or put the wine, new wine, in old bottles. Dus we kunnen de nieuwe wijn niet in oude vaten doen, in oude zakken doen. We must put it in new bags, in new bottles. In nieuwe vaten, in nieuwe zakken. Okay, so the golden cup attracts the eye, you know? Die gouden beker, die is attractief voor de ogen. And maybe you take fonkelt. it, you take it without looking what's inside of it. En misschien neem je ervan zonder te kijken wat erin zit. Yes, because he says here, for example, in Proverbs 23, In Spreuken 23 that when you take it, it feels good. staat dat als je het neemt, mensen voelen zich goed. It says in verse 31, look no thou upon the wine when it is red, when it giveth his color in the cup, when it move itself aright, at least in it biteth, at the last, it biteth like a serpent and sting like an adder. Ja, vers 31 en 32. Kijk niet naar de wijn wanneer hij rood kleurt. Als hij fonkelt in de beker, al glijdt hij gemakkelijk naar binnen. Uiteindelijk bijt hij als een slang en spuwt gif als een adder. Okay, so maybe you don't notice the effect right away. Dus misschien
zie je het effect niet direct. but afterwards the effect will come. Maar het effect komt, zeker weten. Right? So that's what the Bible says. Dit is wat de Bijbel zegt. So that when Babylon injects us with its poison, Als Babylon ons injecteert met dit vergif, later on when it goes into your bloodstream, als het in je bloedstroom komt, and then you will see, okay, you start feeling dizzy. en dan word je duizelig, You start, you cannot, walk good. dan kun je niet meer goed lopen, You lose balance, je gaat waggelen and you don't remember anymore. en je herinnert je niet meer. So that was what the wine of Babylon does. Dat is wat de wijn van Babylon doet. Okay, this is in Papiamento. But okay, let's go back to Revelation 17. We gaan terug naar Openbaring 17. Okay, so we want to compare, We willen vergelijken yes, Revelation 17 also with Jeremiah 51:7. en het vergelijken met Jeremia 51, vers 7. Yes, because remember when John tried to describe what he saw. Toen Johannes probeerde te beschrijven wat hij zag, Remember, they had the Old Testament, ze hadden het Oude Testament. so he took what is written there, Ze namen wat daar ook geschreven stond, what the people know, wat ze wisten, to try to describe what he is seeing. om uit te leggen wat hij ziet. So both back then they had a golden cup, Ook toen hadden ze een gouden beker. and also in our time is a golden cup. En ook in onze tijd een gouden beker. So we remember, for example, Daniel 5, In Daniel 5, what this wine has brought Babylon to a fall. deze wijn die bracht Babylon ten val. Yes, and judgment came upon Babylon, En- literal Babylon. En het oordeel kwam over het letterlijke Babylon. Okay, so as in the past, so it is now. Ja, zoals het in het verleden was, zo gebeurt het ook nu. There is no new thing under the En er sun. is niets nieuws onder de zon, is wat prediker ons leert. Okay, so let me just jump this part. Okay, let's come here to compare something. I just want to say it without read it. Laten we het vergelijken. Yes, let's go here. So, the first beast in Revelation 13, verse 2, Dat eerste beest in Openbaring 13, vers 2. we know that according to the Bible, Volgens de Bijbel, this beast has all the beast powers of the first beast in it, ja, het heeft de kenmerken van die voorgaande beesten in zich. because he is likened to a leopard, Want hij is als een luipaard. which is Greece. Dat is Griekenland. He had the feet of a bear, which is Media and Persia, Hij had de voeten van een beer, wat hoorde bij Medo-Perzië. and also a mount of a lion, which is Babylon, Een bek als van een leeuw, kwam van Babylon. and great iron teeth. Iron is the lack of iron. En grote ijzeren tanden, dat is van het Romeinse Rijk, van het Vierde Yes. Rijk. Correct. So he is all in one. Dus al die kenmerken van die voorgaande beesten komen ook in dit beest terug. Yes, because that's why John saw and see who can go against it. En daarom, Johannes die ziet dat en die zegt, wow, wie kan tegen dit beest stand houden? Yes, he couldn't find a name on earth to describe or to give this fourth and first beast of Revelation. Hij dacht, hoe moet ik dit beest nou noemen wat ik zie? Yeah. And he says, and behold, the fourth beast, this is Daniel 7, En in Daniel 7 wordt het beschreven, is dreadful and terrible and strong, exceedingly, and it had great iron teeth, it devour and break in pieces, and stamp upon the residue with the feet of it, and it was diverse from all the beasts that was before it, and it had 10 horns. Daarom noemde hij het vierde dier schrikwekkend, gruwelijk, uitzonderlijk sterk, met grote ijzeren tanden. Het at en verbrijzelde en de rest vertrapte het met zijn poten. Het was anders dan al diegenen daarvoor. Okay, so
the fourth beast, Dus het vierde beest. which is the first beast in Revelation 13. Het eerste beest in Openbaring 13. The Bible calls it also, I will jump past this. Okay, the Bible calls it also the man of sin, right? En Son of perdition. Een andere naam daarvoor is de mens der wetteloosheid. Yes. So, like Ellen White says, Zoals Ellen White ook schrijft, that the man of sin, the papacy, dat de mens der wetteloosheid, het pausdom, is Satan's right-hand man. Satans rechterhand is. Okay, why? Waarom? Because the devil has given him his throne. Omdat de duivel hem zijn kracht heeft gegeven en zijn troon. Authority also, right? A great seat. Ja. So he is for example, the devil is using him, Dus de duivel gebruikt het pausdom. right? But before, we must know that before this power came, Maar voordat deze macht kwam, the one who's behind this power, degene die daarachter zit, which is Satan, Satan, was already there. was er al. Because it's the same lies from the beginning. Want het zijn dezelfde leugens herhaald vanaf het begin. You will find back in this time. En je vindt het weer terug in deze tijd. Yes. So that's why I will not read all of it. It says that the Roman Church, Ellen White speak in the book Great Controversy. In het boek De Grote Strijd schrijft Sister White hierover. Yes, and also in the Bible commentary. Ook in het Bijbelcommentaar vind je er meer He over. said there is one point out in the prophecy as the man of sin. He is the representative of Satan. Ja, er is er één die door de profetie aangewezen wordt als de mens der wetteloosheid. En hij is de vertegenwoordiger van Satan. Okay, it's very. Het is heel duidelijk. You even don't want to read it, eh? When you are in Zelfs dat je het front. zelfs niet wil lezen. People will get mad of you. Want You said, mensen kunnen boos op je worden. so you said that my pope is the representative of Satan. Mijn paus is de vertegenwoordiger van Satan. Hoe durf je? If you were a Catholic still, you won't accept that, right? Als je nog steeds een Rooms-Katholiek was, zou je dat niet zomaar But- 1, 2, 3 aannemen. But that's the truth. Maar dat is wel de Okay, waarheid. so the papacy Dus het pausdom has received power, seat, and great authority. heeft macht en zijn troon en grote autoriteit ontvangen. Okay, that's why they cannot turn back. Daarom kunnen ze niet terugkeren. And that's why it's a judgment placed upon this harlot woman. En oordeel wordt uitgesproken hierover. Okay, so now when we read it, for example, the dragon was cast down, the old serpent, De Satan werd uit de hemel gegooid, die oude slang, the father of lies, de vader der leugen. and also he has cast down the truth of the sanctuary. Hij heeft ook de waarheid van het heiligdom onder de voet gedaan. That's why you can go Lopen. to a priest to confess your sins. Daarom kun je naar een priester gaan en je zonde belijden. Yes, that's why he is also called the Antichrist, Daarom In- wordt hij ook antichrist genoemd. in place of Christ. In de plaats van Christus. He is substituting Christ. Ja, Right? je plaatsvervanger. And also we say, the Bible says he tried to make change in times and law. Hij heeft de wetten en tijden proberen te veranderen. Okay, so I just going a little bit fast, then I will slow down on the last part. Ik ga hier wat sneller doorheen en we gaan wat langzamer op het laatst. Yes. Okay. So he is a deceiver Hij is een misleider and the Antichrist. en de antichrist. So before the papacy, the spirit was there, Voor die tijd was die geest er and now he has that spirit inside. en hij heeft die geest nog steeds. Remember, it is the old serpent, eh? Het is namelijk de oude slang Yes. die het heeft geïnspireerd. Yes. Okay. So if we have that clear, right? The mystery of iniquity. Okay. So let's stop right here.
Laten we hier even It stoppen. says, now the Spirit speaking expressly that is in the later times, some shall depart from the faith. Ja, er staat heel duidelijk 1 Timotheus 4 dat de geest uitdrukkelijk zegt dat in de latere tijden een aantal zullen afvallen van het geloof. Okay, so why is it that even among us, some people are departing from the faith? Hoe kan het dan dat zelfs onder ons mensen zijn die van het geloof afvallen? Is ook een val trouwens. Yes. So maybe they are partaking of the wine of Babylon. Hebben ze deel aan de wijn van Babylon? And remember, the wine doesn't work immediately. En de wijn werkt niet altijd meteen. That's why you can take one, you know. Als je 1 slokje neemt, gebeurt er You nog say, niks. this is the people that get drunk is they don't they are Ja, weet je, de mensen die ja, dronken te zwak, worden, dat zijn de hè? mensen die niet They are, zo sterk zijn. ja, ze zijn niet zo Ze sterk. kunnen Juist. er niet zoveel. Juist. En- Ik ben sterk, hè? Ik ben sterk, ik kan al wat meer hebben. I'm strong. Yes. It's hot. Yes. English and yeah, okay. I'm strong. Right? Dus ik ben gift sterk, of ik kan tongue. dat wel. Yeah. And also, so they take one. En dan Nothing nemen ze happens. iets en nog niks The gebeurt. second, the third, the fourth, the fifth. Maar ja, dan gaat het verder. And then after a while they start feeling the effects, right? En dan komen de effecten. And that's why afterwards you see people falling of the faith. En dan zie je mensen afvallen van het geloof. They listen to the seducing spirit, doctrines of devil, Ze wenden zich tot misleidende geesten en leringen van demonen. okay, right? So the demons they enter everywhere. De demonen komen overal binnen. Yes, this is the spirit of the Antichrist. Dat is de geest van de antichrist. It says the great controversy. Okay, we know this for 6,000 years. De grote strijd is al 6000 jaar bijna aan Yes. de gang. Okay, so here we comes, and it says here, I will skip a lot of parts. It says, Babylon's wine consists of its poisonous false doctrines. Dus Babylons wijn bestaat uit zijn giftige valse leerstellingen. The great sin charges against Babylon is De grootste zonde die tegen Babylon gehouden wordt, that he made all nations drink of the wine of the wrath of her ja, fornication. die haar aangerekend wordt, is dat ze alle naties heeft doen drinken van de wijn van de toorn, van haar This hoererij. cup of intoxication, En deze giftige beker, which she presents to the world, die zij aan de wereld voorstelt, what does it represent? is een symbool van wat? It represents false doctrines Van de valse leerstellingen. which she has accepted as the result of her unlawful connections with the great ones of the earth. Die zij heeft geaccepteerd als een resultaat van de illegale, de verboden relatie met de koningen der aarde. Friendship with the world Vriendschap met de wereld heeft hij zo ver corrupts gebracht. her faith. En heeft haar geloof corrupt And her gemaakt. turn she exerts a corrupting influence upon the world En daardoor heeft ze ook een corrupte invloed op de wereld. by teaching doctrines which are opposed to the plainest statements of the word of God. Want ze leren leerstellingen die lijnrecht indruisen tegen het woord van God. So Babylon poisons. Dus Babylon vergiftigt. His poisonous doctrine is the wine of error. Het is de giftige dwalingen die ze brengen. All right. So if we take things of Babylon, Als we dingen van Babylon nemen, what will happen? wat gaat er dan gebeuren? No matter what doctrine, what type of thing you take from that cup, Wat van deel je ook accepteert uit die beker, you will be drunk. dan zul je dronken worden. So if we start, for example, to celebrating whatever, Valentine's Day, for example, Dus als we Valentijnsdag gaan vieren, maybe we change the name and we don't say Valentine, we say Day of Love.
Laten we het veranderen in de dag van de liefde. In For plaats van example, Valentijns. just to take Gewoon one. als een voorbeeldje. Then we are partaking of Dan doen we mee aan wat? Babylon's wine. De wijn van Babylon. Dronkenschap. Yes, because Babylon in that cup is Valentine's Day. Want in die kop Yes. zit Valentijnsdag. Yes, and a lot of other pagan feasts. En nog een heleboel andere heidense feesten. So we cannot, for example, use the wine because We kunnen dus die wijn niet zomaar gebruiken. without getting drunk. Zonder dat we dronken daarvan worden. Even though we don't feel it now, it will come afterward. Ook al mogen we het niet direct voelen. Okay, so before we go to the wine of Jesus, the Voordat we pure naar wine, de wijn van Jezus gaan, de pure wijn, the unfermented die ongefermenteerde wine, wijn, yes. Okay, we must remember that Satan and his allies and also the papacy have their own way of salvation. moeten we weten dat de duivel en ook zijn handlangers en het pausdom hun eigen weg tot redding hebben. That's why they have that type of wine. Daarom hebben ze die soort wijn. The way, because Jesus says, for example, I am the way, the truth and life. Jezus zegt, ik ben de weg, de waarheid en het leven. And the way of God is in the sanctuary. En hij zegt, uw weg, o God, is in het heiligdom. But in het zand. remember, the little horn, Maar de kleine hoorn, which is the papacy, die het pausdom voorstelt, has thrown down the truth of the sanctuary. heeft de leer van het heiligdom op de grond gegooid. And this is it. En dit is het. It says in great controversy, the papacy is well adopted to meet the wants of all these. Ja, in de grote strijd staat, het pausdom die is goed aangepast om de behoeften van iedereen zich daaraan aan te passen. And he is prepared for two classes of mankind. Het is voorbereid op 2 klassen van de mensheid. Embracing what? Nearly the whole world. En dat omvat bijna de hele wereld. And it says, for example, those who would be saved in by their merits, De ene groep is diegenen die geloven dat ze door hun eigen verdiensten gered kunnen worden. do you know why now the man that was set free by Jesus had new clothes on? Waarom had die man, die bezetene, nieuwe kleren aan? Because he was free. Hij was vrij, Transformatie. Yeah. gerechtigheid. He had the hè? righteousness of Jesus, Hij had de gerechtigheid van Jezus. which is also victory over sin. En dat betekent ook overwinning over de zonde. Because remember, the devil holds us in darkness, in sin. Want de duivel houdt ons juist in duisternis in de zonde vast. And the man was bound with chains. En deze man was met ketenen gebonden. And also the Bible says the chains are sins. En de Bijbel noemt deze ketenen ook wel de ketenen der zonde. It says, and those who will be saved in their sins. En die andere groep zijn de mensen die geloven dat ze in hun zonde gered zullen Do we worden. hear such wine today in our churches? Horen wij deze wijn in onze gemeente? Because Babylon, we know they teach their thing, the daughters teach it. Babylon leert het, andere kerken So leren there is het. no discussion about mother and her daughters. Dus er there's- is geen there's their verschil tussen doctrine. moeder en dochters. But we see that also God's remnant people is also affected by that wine. Maar Gods volk wordt ook, die krijgt ook met deze effecten besmet met deze Yes. leerstellingen. That we can be saved or we can be sinning till the end. Dat we door kunnen gaan met zondigen tot het einde. And En you dat know- we in onze zonde gered worden. Yes, and the devil is laughing, because he know that here is the secret of its power. En de duivel lacht, want hij weet dat hierin zijn kracht, het geheim van zijn kracht ligt. Yes, because even though the papacy Kindness. is not standing in our pulpits, Want ook al hebben we het pausdom niet direct op onze kansel staan, their allies will stand in our pulpits. maar degene met wie ze verbonden zijn, staan wel in onze And kansels. even though it's not a Jesuit, En hoewel het misschien niet direct een Jezuïet is, it could be one of our own
who is infected by that poison. Misschien iemand van onszelf die Adventist is, maar die geïnfecteerd is met deze wijn. Yes, that's why Jesus, when he came, he said, "You set the captives free." Daarom zei Jezus, ik ben gekomen om de gevangenen vrij te And maken. where the Spirit of the Lord is, there is liberty. En waar de geest des Heren is, daar is vrijheid. You shall know the true wine, the message, U zult de leer begrijpen, u zult weten. the true gospel, Het ware evangelie. and then you will be made free. En dat zal je vrijmaken. Okay, and that's why it says in Colossians 1:13, Daarom zegt het in Colossense 1 vers who had 13. delivered us from the power of darkness Die ons gered heeft uit de macht van de and duisternis. had translated us into the kingdom of his dear son. En ons overgebracht heeft in het koninkrijk van zijn lieve zoon. Yes. So no man putteth a piece of a new garment upon an old. Dus niemand die zet een nieuw stuk op een oud kledingstuk. That's why we must receive. We cannot be saved in our own merits, We but we kunnen need, niet in onze eigen verdiensten gered worden. but we need a full new clothes. We hebben helemaal nieuwe kleren nodig. And we cannot put a new wine in an old bottle. We kunnen ook geen nieuwe wijn in een oude zak stoppen. Right, you see that? We must be clothed in his own spotless righteousness. Maar in de onbesmette gerechtigheid van Christus, daarmee moeten we worden bekleed. Now, what does it mean you cannot put new wine in old bottle? Wat betekent het dat je nieuwe wijn niet in oude zakken moet steken? I will not read all of it, Ik zal niet alles lezen. but let's start with the part in red. Laten we met het stukje in rood beginnen. It says, but both his disciples, listen very carefully, Luister heel precies. both the disciples of John, right, Zijn discipelen en de discipelen van Johannes misapprehended pasten verkeerd toe. the relation of his teaching De relatie van zijn lering to the doctrines of the scribes and Pharisees. met de leerstelling van de fariseeën en schriftgeleerden. That's why Jesus said, hold on, you cannot mix two things together. Jezus zegt, die beide dingen, de leer van de fariseeën en schriftgeleerden en mijn leer, kun je niet verenigen. Yes, do you remember, for example, why did God allow, what you call it, the great disappointment Waarom had je de grote teleurstelling in the beginning of our movement? in het begin van onze beweging? Because they also had, Nou, het ene. they also had things in their minds Ze that hadden- must be taken away. Ze hadden ook dingen in hun geest die niet goed waren. So God has to purify that mind. God die moest ons reinigen. They, for example, had in mind that the earth was a sanctuary. Ze dachten dat de aarde het heiligdom was. So God must change all their thoughts and Dus- give them the new wine. Dus God die moest hun de nieuwe wijn schenken. And the other people that left En die the mensen movement, die de beweging verlieten, their bottles could not hold the new wine. hun zakken konden die nieuwe wijn niet verdragen. That's why he said the disciple of John had sought to unite the teaching of the reformer with the doctrines held by the Jewish leaders. De discipelen van Johannes die probeerden de leer van de hervormer met de leringen van de Joodse leiders te verbinden. But the teaching of the scribes and Pharisees was fast hesitant to decay. Maar de leringen van de schriftgeleerden en fariseeën was snel aan het afbrokkelen, Ja. vergaan. Because yes, and to unite the truth with their jargon of tradition will make confusion worse and confounded. Ja, en om de waarheid te verbinden met die tradities waar ze aan vasthielden, dat bracht alleen maar verwarring. En maakte het Do you dieper. see right now why Revelation 18:4 is more deeper than we thought? Zie je nou dat Openbaring 18 vers 4 veel dieper is dan wij We dachten? can come out physically, yes, We we are kunnen here. lichamelijk eruit komen. But maybe we are mixing
right? Maar misschien proberen we nog de leer van de fariseeën en schriftgeleerden Yes. met de zuivere leringen van het woord te And now, mixen. the Pharisees and the scribes, are they part of God's movement back then? Waren de fariseeën en schriftgeleerden dan nog steeds een onderdeel van de kerk? They were not Babylon. Ze waren niet Babylon. Because Babylon, in that time, literal Babylon was not them. Want ze waren niet het letterlijk Babel, ze waren daar geen deel van. But they were infected by the same poison. Maar ze waren wel met dezelfde vergif, waren ze besmet. Could it be today is the same? Zou het vandaag de dag op dezelfde manier kunnen gebeuren? The Bible said yes. De Bijbel zegt ja. There is no new thing under the sun. Er is niets nieuws onder de zon. The same thing that happened in the past Hetzelfde wat er gebeurde in de is the verleden same tijd. thing that is happening right now. Is hetzelfde wat nu gebeurt. So that's why God needs new bottles, new vessels today. Daarom heeft God nieuwe vaten nodig. He wants to fill us with His wine. Hij wil ons vullen met zijn wijn. If we are still holding to all those points, En als we nog steeds aan al die punten vasthouden, we will not be fit to receive that new wine. dan zullen we niet rijp zijn om deze nieuwe wijn te ontvangen. The principle presented by Christ, the matter of observing feasts, of praying to God, could not be properly united the forms and ceremonies of the Phariseeism. De principes die gepresenteerd zijn door Christus en de manier hoe de feesten werden gehouden, het gebed was, ja, ik lees hem vandaar, kon je niet verenigen met de vormen en de ceremonieën van de Fariseeën. Yeah, and let's go till maybe the bottles. It says the bottles to which he refers, so Jesus refers to. En die vaten waar Jezus naar verwees, Ellen White says, in his illustration were made of skins and after once being used as vessels, ja, ze waren gemaakt van huiden en werden gebruikt als vaten. in which the new wine, Waarin de nieuwe wijn they were worthless to serve the same purpose again. werd gegoten en ze waren waardeloos om hetzelfde doel te dienen. In this familiar illustration, En daarom was dit een illustratie die Nou, bekend was. listen very good, En luister Jesus goed. presented the impossibility En Jezus liet de onmogelijkheid zien of making those who Om- are satisfied om diegenen die tevreden zijn with the legal religion of the depositaries of the living truth of heaven. ja, en diegenen die eigenlijk tevreden zijn met een wettische religie, die kon hij niet gebruiken als vaten waarin hij zijn waarheid kon vullen. Okay, I will read the last quotation, we'll jump. That's why I told you guys this is a part 1. Dit is deel 1 bijna. Yes, let me just go to a quotation. Ik wil 1 citaat nog delen. Yes, and then we will bring it to the close. En dan brengen we dit tot een eind. Yes, let me see. Let me just go to that quotation. Okay, here it is. It says, the disciple had been much disappointed that Jesus had not tried to secure the cooperation of the leaders in Israel. De discipelen waren heel erg teleurgesteld dat Jezus niet geprobeerd had om de samenwerking met de leiders in Israël veilig te stellen. They felt that it was a mistake not to strengthen his cause
by securing the support of these influential men. Ze voelden het als een fout dat Jezus niet geprobeerd had om de invloedrijke mensen aan boord te krijgen. It sounds like today, Dat klinkt wel als vandaag. right? Sometimes we are disappointed, right? Soms zijn we ook teleurgesteld. Ja, waarom is deze persoon? Yeah, why do we don't invite those master degrees? Waarom Huh? nodigen we niet mensen met de doktergraden uit? Yes, the master of theology. En de meesters in de theologie. But here says, Maar hier staat, let me go, that after history of Judas, they show the danger of allowing any worldly consideration to have weight in declaring the fitness of man for the work of God. Elton, kom even terug op jouw punt. Dan Ja. weet je direct waar je het kan vinden. Aha, desire of ages. Dat de samenwerking van zulke mensen, wat de discipelen wilden, maar uiteindelijk zagen ze in hun eigen ervaring met Judas hoe gevaarlijk het is om je op dat soort criteria te baseren. Yes, the corporation of such men as the disciples were anxious to secure Ja, juist die samenwerking die de discipelen graag hadden gewild, would have been betrayed the work into the hands of its worst enemies. zou het werk hebben verraden en in handen hebben gespeeld van zijn ergste vijanden. So who is Jesus speaking about? Dus- Babylon? Over wie heeft Jezus het hier? Over Babylon? There's a question. Nou, You're speaking about the leaders in Israel. hij heeft het hier over de leiders in Israël. So he could not use them Hij kon hen niet gebruiken. because if he puts the wine in them, Wat- the pure doctrine, Want als hij daarin de zuivere leer zou gieten, it's just a waste. dan zou het verloren That's gaan. why Jesus took 12 disciples, Daarom- unlearned men, Nam hij ongeleerde mensen, de discipelen, and in them he puts his new wine, his teachings. en daarin goot hij zijn leerstellingen, de nieuwe wijn. Right. So let's close it right here. Laten we hier sluiten. Do we think today Jesus can put his wine into our vessels? Denken wij dat vandaag dat Jezus zijn nieuwe wijn in onze vaten kan gieten? Because it's two persons who serve wine. Whether we accept the wine of Jesus Want of nemen we de wijn van Jezus aan, or the wine of Babylon. of de wijn van Babylon. We can choose Dat kunnen we between them two. kiezen. And that's today. Jesus is trying to serve us that wine, Jezus probeert ons deze wijn te serveren. but he is telling us that we must, for example, be empty of that wine, that fermented wine. Ja, en hij wil ons dat geven, maar we moeten die gefermenteerde wijn kwijt. So he can put his wine. Zodat hij zijn wijn in ons kan gieten. Who wants that new wine? Wie wil die nieuwe wijn? That means that we have to get rid of The old one. the old one. Dat betekent dat we de oude dan weg moeten doen. And the old one is very delicious, En die smaakt ook goed, right? Because volgens velen. many people like to take it. Want velen die nemen het. It's very common. Het is heel erg algemeen. But remember, Jesus has served the best or the less, the wine in the feast of Canaan. Maar je ziet dat Jezus die serveerde de wijn in Cana. And when they took of it, he said, En toen ze daarvan namen, "Why did you save the best for the last?" toen zei ze, waarom heb je het beste voor het laatst gehouden? Because everybody served the best first, Want iedereen die serveert eerst de and when beste. everybody is drunken, En als iedereen gedronken heeft, then they will take the less better wine. dan nemen ze
De mindere. So God has saved the three angels' message for Maar the God die last. heeft het 3 engelen boodschap voor het laatst gehouden. The everlasting gospel. Het eeuwige evangelie. So we can be partakers of that wine Zodat we deel mogen hebben aan die wijn. and can be saved En gered kunnen and worden. save others. En anderen mogen redden. Let's pray. Laten we bidden. Our Father, our Father which is in heaven, Onze Vader in de hemel. we thank you, Father, for this message today, Wij danken u voor deze boodschap vandaag. that you may bring us back in another time, Dat u ons opnieuw terug mag so we brengen. can dig deeper in this parable. Dat we nog dieper mogen duiken in deze gelijkenis. But from now, Maar vanaf nu, help us to receive and accept your wine help ons om uw wijn te and accepteren. reject Babylon's wine. En de wijn van Babylon af te wijzen. We see that the majority are partaking of that wine, Want we zien dat de meerderheid drinkt van deze wijn. and few are those who want your wine. En er zijn er maar weinigen die uw wijn wensen. Father, serve us your wine, Heer, serveert u ons uw wijn. because we want to be sober and wise, Want we willen nuchter en wijs zijn. wise unto salvation. Wijs tot zaligheid. Help us, Father, Help ons, Vader, so we can help others, dat we anderen mogen helpen. so others also can be saved. Zodat ook anderen gered kunnen worden. We ask this in Jesus' name. We vragen dat in Jezus' naam. Amen.